Yo, what up guys, van Enadan, van harte welkom bij Days Gone, aflevering 16 alweer in het gebied van Iron Mike. Ik hoor hier inmiddels best wel dichtbij, oei, een beer. Dus ik ga eventjes in dekking, want die motherfucker is nu aan het glitchen trouwens. Maar hij glitcht. Hebben we nou echt een glitch ontdekt? Oh, wat zonde. Ja. Nou ja, dan hoef ik me er in ieder geval niet meer bang voor te zijn met zo'n glitch aan het begin van een aflevering. Van harte welkom bij aflevering 16, waar dit natuurlijk echt schandalig is dat dit überhaupt gebeurt. Maar waar wij in dit gebied van Sherman's Camp aan de slag gaan met de story. En het rare is, kijk, inmiddels zijn molotovs als het goed is gefixt. De game is namelijk gepatcht inmiddels. Het is een best wel grote patch uitgekomen vandaag. Het is de 23e van mei uit mijn hoofd. En dan alsnog heb ik zo'n bug met deze beer. Dat is natuurlijk wel zonde. Oké, er is hier verder helemaal niks binnen. Maar laat ik verder kijken, want ik weet zeker dat hier de nesten zijn waar ik naar zoek. In ieder geval in dit gebied bij deze gebouw. Van harte welkom dus, aflevering 16. Show die support, even door een blauwe duim achter te laten. Zou mij en de serie enorm helpen, supporten, et cetera. Ja, ik hoor de geluiden van nesten. Is het een soort dokterskliniek of zo? Really? Wat? Kan ik hier nou echt alleen een kannetje oppakken? Tjonge, jongen. Het motiveert me nou niet echt om rond te looten of zo. Ik hoor genoeg freakers, dus ik denk dat we echt dicht bij een nest zijn. Jeetje, jeetje. Oké, dit was wel even hectisch, man. Even een nieuw verbandje meteen aanmaken. Premies oppakken. Hartstikke idee, ole ole. Ik kan meteen nieuwe ammo pakken. En dit had officieel een stuk beter kunnen en moeten gaan, natuurlijk. Maar ik denk dat we vlakbij nesten zijn en daarmee echt al heel veel wakker maken. Verdomme, ze zitten hier allemaal boven, joh. Oké,
Oké, okay. Die demper er weer op. Wat is hier buiten? Oh, dit is zoiets met allemaal schroot en allemaal andere items. Oké, dit is een soort spoor wat je kon volgen. En hier ligt trouwens ook een rifle. Op een best wel hoog niveau. Voor wat gaat die weg? Let's see. Ja, ik heb een saai blauwe repeater en ik kan nu deze oppakken. Dat is prima. Oké, aflevering 16 begint wel vet natuurlijk op de glitch na. Het hier opeens wordt random een beetje schroot. Zo, die kruisboog die ik nu heb ziet er ook echt enorm sick uit. Ah, ik denk dat daar een nest is, man. Hertje aan de overkant. Of daar. Helemaal afgebrand en al. Ik zou het niet weten, maar ik weet wel dat het zonnetje bijna ondergaat, dus ik heb inmiddels haast. Het is namelijk altijd best wel luguber hier. Zwermeroor. In welke area moet het zijn, joh? We zijn zo freaking close. Zal het dan hier zijn? I smell it. It's gotta be getting close. Ja, dit moet toch wel inmiddels? Een nest. Burn it down. Ja, hier is het. Gotta be close to a nest. Oeh, I can smell it. Heb ik traps? Nee. Oké, nest vernietigd. Thanks voor de spijkers. Voor de rest hebben ze me niet meer door. Zo stom dat je die zwermenoren niet eerder oppakt. Duurt altijd zo lang. Je ziet boven nog een nest. Oh ja, hier is nog een nest. Oh jee, komen ze hoor. Oh, dit is ook echt een nestplekje.
Oh, damn. So... what the hell, bro? Dit was gruwelijk? Nou, hij heeft nog steeds dus die molotov in zijn... Oh, wow, wow, what the fuck? Hij heeft nog steeds die molotov in zijn hand geglitcht dus. Dus dat vind ik wel heel vreemd. Zelfs na de patches. Had ik niet verwacht, hoor. Laat ik alsjeblieft snel naar de motor gaan om daar in ieder geval snel op te slaan. Oké, snel opslaan, maar ik kan ook meteen verder het gebied in rijden. Er is nog aardig wat premies die je kan oppakken, hoor. Zal het nest hier zijn? Al die kruisjes, joh, op mijn kaart. Ja, dit is er één. Oh, dat is wel nice. Ik heb hier echt complete chaos aangericht, hè. Zal ik even het nieuwe wapen testen? Oké, here we go. Oké, wat me opvalt is dat hij vooral gewoon sneller schiet en de pijl doet meer kracht. Here it is. Het is hier aan de rechterkant. Ja, het kan daar zijn. Daar ziet het uitgebrand uit. Of het kan hier zijn. Of hier in die school. Visit this center. Oei, ik weet echt niet of dit slim was. Ah,
Oh, what the freak, man. En weg zijn ze hier. Ik kan alleen dit nog op. Het was een oude kapsalon, joh. Echt grappig om te zien. Door is locked. Oké, tegelijkertijd is de story hier ook echt super close. Dus dat zetten we inderdaad aan. Op moeten klimmen of zo. Fire escape. Down here. Not much left. This place has been picked over clean. Ik dacht even dat ik die geluiden van die freaken hier binnen hoorde, maar er is helemaal niks. Nee, het gaat echt alleen hierom. Listen, knife. This is it. Gotta get it back to Addy. Oh man, je hoort ze hier gewoon lurken. Zo snel mogelijk. Eerst nog deze oppakken. Zo. Zo snel mogelijk terug naar de motor. Je hebt wel echt ballen als je dit in het echt durft, hoor. Alright, and go. Terug naar het kampie. Thank you, David. You have no idea how badly we need this. No problem. Glad to help. Ja, dacht het niet, Pik. Er is gewoon weer een draad gespannen. Ik zag het echt net op tijd, hè? Die fuckers. Oei, dit heeft waarschijnlijk wel heel veel geluid gemaakt, besef ik nu.
Echt jongen, kijk die kabel nou. Klootzakken. Gelukkig is dit wapen wat sterker, maar deze heb ik gewoon gevonden. Deze heb ik niet eens gekocht. Vergeet steeds dat je rekening moet houden met al dit soort debiele scenario's in het spel. Dat should be it. Oké dan. Nou, dit is op zich wel heel erg goed gegaan eigenlijk. Iron Mike's Camp. Ik ben benieuwd hoeveel camp credits we hiervoor gaan krijgen uiteindelijk. Hey. Oh. Here's that knife you were looking for. Thank you so much. Yeah, no problem. Oké, okay, 49%. Ik zit pas op 13%, hè. 13% van de questline als ik voor Iron Mike werk. Kan Boozer blijven. Wow, een sneeuwbuitje. Really? Is dit het eerste dynamische weertype sneeuwbuitje? Toen ik vertrok vanmiddag was het nog super zonnig, maar we zitten natuurlijk in een berggebied. Dus in de nacht heb je plots gewoon een sneeuwbui. Wow, dat is echt vet. Nou, we kunnen deze ook gaan inleveren, de eerste premies. Yeah, hey. Nice, good haul. Het is toch 2600 waard, hè? Yep, gotcha. Of keek ik niet goed? Ik kijk volgens mij niet goed. Hoe kan het nou ooit zoveel waard zijn? Hier kan ik waarschijnlijk wel meteen een nieuwe motor van kopen. En dan heb ik het over een motor van mijn motor. Geen klus beschikbaar. Het is echt raar dat dat in het groen staat. Zouden we weten dat geen klus beschikbaar beter rood kunnen maken en klus beschikbaar groen? Make it quick. You're here to trade, right? Ik heb genoeg credits, maar ik moet naar kamp niveau 1. Eckert, dat was ik even vergeten. Bijna alles ook. Sommige zelfs naar niveau 3. Deze naar niveau 2. Ja, alle verdere upgrades zijn camp niveau 2. Check back later, I guess. Oké, met het kaart erbij. Dit gedaan, dit gedaan. Iron Mike's boerderij. Waarom heb ik dit net helemaal niet gezien, joh? De volgende missie, though, is je bent nu veilig. Verhaal op zoek naar Lisa. Oeh, ik weet het nog. Raina O'Brien. Gruwelijk, die is in de buurt. Op zoek naar Lisa is in dit gebied. Nee, laten we gewoon lekker naar Sarah gaan en daarmee deze aflevering eindigen. Oh, de sneeuwbui valt me nu ook op, is weer over.
Ja, ik vind het echt een intens originele game. En ik zit er echt wel goed van te genieten eigenlijk. Right. Dit is dus waarover O'Brien contact met me opnam. All right, I'm here. Jesus, don't sneak up on me like that. Did you find anything out about Sarah, about the woman that I put on your chopper? Nothing. Nothing? Hey, wait, it's gonna take some time, okay? I'm risking my neck here. If anyone back at HQ finds out, those guys with the guns over there, you're the whole order is without question. You're all on the same team, O'Brien. It just looks that way. Look, I don't have time to explain it right now, but it's why I need your help. My help. Look, just take it. It's a wavelength recorder and some GPS trackers. I just need you to... We're out of time. Look, I don't even know your name. Deacon St. John. Look, Deacon St. John, if you want me to risk my neck helping you find whatever her name, Sarah, then yeah, I'm gonna need you to do something for me. Keep the radio close. I'll contact you in a couple of minutes. You don't even know my name? Oh, you're gonna know it before we're done, O'Brien. And keep the radio close. It's been right here the whole time, you son of a bitch. Jesus Christ, how long do I have to wait now? Hello? You there, Deacon? Yeah, I'm here. Now, what's this all about? What do you want? All right, I put a blocker on this channel. It's secure. What do you want? I've sent a series of coordinates to your radio. I need you to go to those locations. What? Why? Just listen to me. There are several Nero task groups doing work in the field. I need to know what they're doing. Then why don't you ask them? I can't. Look, I said it's a long story and I don't have time to get into it right now. Let's just say the men above me, way above me, are running a lot of field missions, all separate from each other. Nobody knows what anyone else is doing. So the world ends and you assholes carry on like nothing's changed. Where? I sent you the coordinates. Okay, Jesus, O'Brien. All right, I will see what I can do. Just get to as many of them as you can. There are active LZs, landing sites, sample drop-off locations. Yeah, I got it, but you better have something for me, O'Brien. Yeah, I got it too. Hold on. Erg blij dat ik nu al mijn motor op mocht. Tjongjong, ik had al lang naar die markering toe kunnen rijden terwijl hij zijn verhaaltje deed, maar goed. Belangrijke info over Sarah, dus let's go. Brian, yeah, I'm here. What do you, One of our helos is heading toward your position now. You have to follow it. Follow it? Why? Hey, ik heb een nieuw road camp gevonden. What's going on, O'Brien? Why am I out here in the shit chasing choppers down for you? The destination's classified. I'm locked out of their files. So I can't give you the coordinates to their LZ. You have to follow them in. Jesus, don't you guys have spy satellites? Shit like that? Not that I have access to, no. I told you. Locked out. Yeah, I heard you. O'Brien, they're landing! Good. I have their coordinates now via your radio. You better go in on foot. On foot? Remember, you can't let them see you.
O'Brien, I'm here. What do you want me to do? Each of these research units have a science guy, like me, guarded by a bunch of guns. I need you to get close to the researcher. The wavelength recorder is set to the channel he used to record data. It'll record everything they're doing. Okay, so you want me to sneak into an LZ filled with heavily armed Kevlar-wearing soldiers who shoot on sight so that you can spy on some asshole wearing a pocket protector? Pocket protector? Really? I'm a fucking PhD, asshole. Which stands for piled high and deep. Do you still have the tracking devices I gave you? Well, I was gonna sell them, but most of us don't have access. Just a shit like, you know, satellites. Place one of them on their helo. Almost all of these filed missions include stops that aren't on the books. I want to find out where they're going next. O'Brien, I thought I saw... You don't need to ask. I'm already looking into what records we have about where evacuees were taken. Dit ging echt net goed, Al. This just gotta be it. What the hell are you guys doing out here? Sure, but I saw something. Anyone else hear that? What the fuck, dat dit zo snel is gelukt? Had ik niet verwacht. Ik ben als het goed is gewoon al klaar, maar... Wat is de missie nu? Oh ja, natuurlijk. Bespioneerde Nero-onderzoeker. Daar waar hij me ook gewoon ook al over vertelde. Elk team heeft één zo'n onderzoeker. En er zijn er duizenden van gespot in dit gebied? What the fuck? What the hell, O'Brien? What's wrong? I'll tell you what's wrong. Else boys were carving out the guts of a freak while it was still alive. They're not my boys. What do you care? Aren't you a... What do you guys like to call yourselves? Drifters? Don't you kill the infected for money or whatever shit you barter with? Yeah, I kill freaks, but I don't carve them open while they're still alive and listen to them scream. Did you get my data? Yeah, I got your data. Okay, I'm uploading it now. I'll be in touch. O'Brien out. Brian? O'Brien! Ah, goddammit, he did it again. O'Brien, talk to me. O'Brien. Heel vet. Ik heb je hulp nodig. 4000 XP gekregen en we zitten nu op 37% van ik weet het nog. Ik weet niet precies wat dit met mijn verleden te maken had. Maar... What you assholes are up to. This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. Whoa.
about 6 deaths and 2 injuries from my camp this week. Even kijken, ik moet terug naar dit kampje, man. En er is hier dus een hinderlaagkamp. Hier is besmettingshaard en hier is de missie van Lisa. Not from the usual shit. No. It was those damn black choppers. Let me tell you. Everything I've been warning you about is absolutely coming true. Heard those choppers touch down and wiped out an entire group of men and women who were screaming and begging for mercy. Citizens of this country. And they cut him down. My men returned fire, but... Shit. This won't be the last we hear of them either. They're hunting us down. Those of us who dared to survive and mess with their plans. They're killing us off. So they can finally emerge from their gopher holes. Stay vigilant, people. And keep your eyes. This is Mark Copeland from Radio Free Oregon. Don't believe the lies. Gekhuis. Jongens, ik ga hier mijn aflevering eindigen van Days Gone. Ik hoop dat jullie hebben genoten en er maar natuurlijk de volgende part weer bij zijn. Ik ga terug naar het kamp. Wow, dat achtergrondgeluid was eng. Hoor even. Ik heb namelijk echt het idee dat dit gebied vol zit met hordes en nieuwe soort mutaties. Dingen waar ik nog niet eerder van af heb gehoord, zeg maar. Net zoals de blekers waar de Nero-gasten het nu over hadden. Heel creepy. Oh, wow. De wolven volgen. Nice. Ja, gelukkig... Zijn die kampen, die hebben echt wel een goede beveiliging aan de zijkanten. Die schieten gewoon elk gevaar dood. En dat geeft voor mij weer credits, dus dit komt alleen maar goed uit. Dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het liken. Ik hoop dat jullie hebben genoten, maar natuurlijk de volgende part weer bij zijn, want goddamn. De game is gruwelijk, het nieuwe gebied is gruwelijk, de storyline is vet. Man. Het is eigenlijk steeds vetter. Tot de volgende.